naast niemand minder dan Melissa Arnone in het Cursaal van Oostende en zij heeft zo net een wervelende show bedacht en gebracht. Je moet mij eens vertellen, Melissa, hoe je dat hebt gedaan, zo'n fantastisch concept op poot te zetten en meteen belanden in het Cursaal van Oostende. Ja, dus het komt van heel ver. Ik heb al altijd gezongen, dat is altijd mijn passie geweest. Op een bepaald moment ging ik liederen gaan schrijven en daar is er iets gebeurd. Daar zag ik echt voor mij een theatervoorstelling tot in de puntjes, echt professioneel gebracht. Natuurlijk heeft het tijd nodig gehad om de stap te durven zetten. 2011 tot vandaag. 2019 heb ik dan een visioen via iemand gekregen dat ik in een grote zaal stond met heel veel publiek, dat het echt krachtig was en ja, dat ik hiervoor gemaakt ben. Heeft opnieuw tijd gehad om daarin te geloven en daarin in te stappen. En dan op een bepaald moment was het echt een openbaring van oké, ik moet dit doen. In 2019 heb ik ja gezegd en sinds die dag heb ik kleine stapjes gezet en vandaag staan we in het Cursaal. Ja, ik heb het net bekeken. Het was een fantastische show. En wat inspireert jou precies? Want al die nummers, hoe zijn die tot stand gekomen? Wel, eigenlijk willen we een verhaal van hoop brengen. Eigenlijk het evangelie brengen, wat Jezus voor ons gedaan heeft. Maar op een manier dat toegankelijk is voor iedereen. En vandaar zijn we gestart. Het verhaal van de mens en van God. En eigenlijk heb ik alle scènes, om ze maar zo te noemen, overlopen van hoe het allemaal is gegaan, van de schepping tot de verlossing. En eigenlijk bij elke scène heb ik mij ingebeeld van ja, wat zou God of wat zou God tegen mij zeggen of wat zou ik tegen hem zeggen. En zo heb ik de liederen geschreven. Jouw christelijk geloof speelt hier eigenlijk een heel grote rol in. Ja, absoluut. Absoluut. Het is een verhaal van de relatie tussen de mensen, maar ja, je kan God daar niet buiten sluiten. En je noemt het Imagine Academy. Hoe moeten we ons dat precies voorstellen, die Academy? Is dat iets waar dat je echt een academie voor hebt opgericht? Of hoe moeten we ons dat voorstellen? Ik heb het Imagine Academy genoemd, niet omdat het een school is, maar eerder een productiehuis. Dus iedereen, er is heel veel talent, heel veel. Iedereen die zegt van, ja, ik wil iets doen met dat talent. Ik wil iets doen, iets geven aan de mensen doorheen mijn talent. Wel, daarvoor staat Academy. Dat is een beetje wat er nu gebeurt is. Mensen die ik gecontacteerd heb, die niet echt iets concreet deden met hun talent, die hebben we ingezet voor Imagine. En dat willen we blijven doen. Fantastisch talent op het podium gezien. Ook een geweldige crew die heeft meegewerkt, een heel groot team. Wat brengt de toekomst hierna? Wat nu?
Ja, dat vragen we ons allemaal af. Er is heel veel enthousiasme onder het team om het verder te doen. Maar daarvoor hebben we budget nodig. Dat is heel eenvoudig. Van, ja, we willen op tournee gaan, we willen het blijven doen, maar we hebben budget nodig. Ik zou zeggen, Melissa, op naar het buitenland. Dit moet heel Europa zien. Heel veel succes, wij staan achter jou. Dankjewel voor het interview.